drummels en drummelinnetjes hier in de meerthal. Je weet het, normaal spelen we ons spelletje op de meer, maar gezien de weergoede ons niet gunstig gezind zie en het alleen maar koud maakt, hebben we besloten om het hier te doen. En dat heet ook zijn vuur delen, want het is toch gezellig, waar of niet. Ik heet u allemaal van harte welkom. Te beginnen met onze prins en zijn gevolg en zijn hele huf op. Ik zie door zijn opperdreumel heel terecht met een hoergenoot en zijn echtgenoot uiteraard ter zaak. Ze zien de iedere gasten vandaag op de bruiloft. En ik zou zeggen, amuseer u vandaag goed. Probeer, en dat wil ik u toch wel vragen, het geluid is goed, maar probeer stilte te bewaren, zodat het spelletje wat ingestudeerd is onder leiding van Lis van Lieshout, dat hier ook netjes over de plank komt. En om het spul maar te beginnen, dan wil ik ook eerst aankondigen ons stand, Mimei. Als je de Echo B gehaald hebt, dan had je kunnen lezen wat ze er allemaal over geschreven heeft. Ze weet er eigenlijk alles van. Dus ik vraag een aandacht voor Mimei. Mensen toch. Drummels en drummelinnetjes. Nou gaat het feitelijk beginnen, hè? Maar of het een plechtige plechtigheid wordt, dat hangt nog in wie zegt. Die twee vaders, die staan nog als twee kroelse hanen tegenover één. Ze konden het maar niet vingen samen. Het is feitelijk allemaal begonnen op het verlovingsfeest. Toen meende Hendrik dat zijn dochter Jet met Richard van den Dokter zou trouwen. Maar nee hoor, die vertikten het om op carnavalsdinsdag te trouwen. Die waren er nog lang niet klaar voor. Maar den hieroom, die bracht klorigheid in de brouwerij. Die heeft nog een andere zuster. En die moet nou vandaag maar trouwen. Maar ja, of die vaders dat goed vingen, ik geloof er niks van. Want die hebben zich nog steeds in de hoor. Maar we zullen het wel zien allemaal. Gelukkig kennen die moeders het beter met elkaar vingen. Henry, ik wou dat geen toch eens over zoen hield, zodat ik me hier kan voorstellen. Ik ben blij dat je weet dat ik mijn persoon kan houden. Je kunt het gaan niet, want je hebt het geen. Maar goed, ga ook heen. Ik heb liever dat jij dat zegt, als en het goed wies is. Maar ik ben chef van Boertjang van de Broek. Ik ben een grote boer. Ik ben wethouder, lid van het kerkbestuur en voorzitter van de Boerenbond. Dat je een grote boer ziet, dat weten ze hier in de Meerthal al lang. Sorry. En een grote grootsmieter erbij. Maar dat je een grote boer ziet, maar als je op kunt schuppen, dan kun je dat nog veel beter als ik. Ik ben Hendrik van Bellesleers in de Naad. Haast net zo'n grote, kleine, dikke boer als hij. Maar ik ben voorzitter van de stierhouderij en van het burgerlijk aanbestuur. En sinds kort ook nog bestuurslid van de Boerlienbank. Dada. Dat laatste, dat had alleen maar aan mee te danken. Want als ik bij beschikbaarheid stel, dan...
Dan moeten die kwikbillen huren. Laat me toch niet lachen. Je wist goed dat je geen schienvakantie had. Zeg, Kelsenos, als je nou eens heel even stil ziet, dan kunnen wij ons hier ook voorstellen. Ik ben Willemien van Schobbersjaat en de vrouw van Kephaan zelf. En ik ben Drieke van de in de Kuip en de Kemphaan van Handri. En wij laten ons Kels maar zeggen. En als ze zich in de hoor willen vliegen, dan pikken wij ze wel even in de kamer. Zo'n vrouwen, wat kunnen die nog meer daar zak stoppen? Nou, ik meen dat die van nog wat meer voor doet als suk stoppen. Of gaan het immer samen naar bed? Dat is het heel anders, ja Pieter. Ik moet het maar zeer zo voor ogen hebben met Wenke. Het is dat ik bestuurslid ben van de bank. Maar anders, Wat anders. Er zijn andere banken zat die misschien nog veel meer rente geven als bij jou op die Borrelienbank. maar waarom gaat het niet naar een andere bank? Omdat je met hand en voet aan het vast zit. Hoe hier, dat les had ik niet mogen zeggen. Als je dat maar weet. Trouwens, de mensen gingen zo naar een andere bank als ze wisten hoe gemakkelijk geen er bij de buurt pakt. Nou bruk bij de klomp. Wie heb ik bij de buurt gepakt behalve ons veertje? Wie? Mij? Dat is maar half zo erg. Want meer als de helft van Horst pakte je bij de buurt. Ja, maar dat is dan in belang van de andere helft. Maar wat voor belang heeft die andere helft er dan bij? Dat er bij ons op de hoek en de luchtenpool kwam? Omdat dat alleen uw eigen belang wordt. En dat geen meter gras werd genomen met uw stieren. Ik heb geen stieren. Maar uw stierhalder, rivaal, die heeft ons schoonste koe, Bella Clara, laten dekken op het Trannes in plaats van door Hannibal. En dat komt op hetzelfde neer als dat een prinses daar leert met een besmenbinger. Willemien, zei jij ook eens wat? We hebben het over ons Bella Clara. Ja, vader, dat is een staatse koe. Ja, maar het ging mee meer om de mek. Zeg, Willemien moet er nou huren. Ze beginnen zich elkaar te begrijpen. Sef neemt de andere al in de murk. Maar wat we er net zeiden over Pietje, onze Schenk ga je net met Neo ook de kinkoes. Zo'n vrouwen. Nog gewoon vandaag haar kinderen trouwen. En waar hebben ze het over? Over de kinkhoes. Dag, ik ben Mie en een schoolvriendin van de broed. En vandaag getuigen. Ik ben zo blij voor al zal ze van mij wel nimmer veel tijd hebben. Maar laat eens maar zeer schoot bruluften. Dag Willemien en Drika. Fijn dat je hier ook ziet. Dag Mie, komt uw plichten als getuige hier ook vervullen? Dat doe je goed. Maar hoe is het met Sef en Andri? Zien die het nog niet eens? Die twee, best ben ik dat er een beetje op begon te staan. Maar als ik er nou weer zie stond te wijsteren, zal het wel niks weren. Ach, laat die weer maar heb je toch gehuurd? Zondag is ten deken bij Driekes op een draai geweest. Op zondag, wat was toch aan de hand, hè? Daar was het een duivelos. Lei ging nimmer naar de kerk. Ja, dat klopt. Gon, zien meid, die heeft het goed gemaakt. Wat? Heeft een deken of de kaplonder aan tussen gezeten? Nee, dat ik weet. Maar ze hebben samen op den draai gelegen. En toen is Lei te wiet gegaan. Maar hebben ze dan streu voor de koeien gehaald? Me kan wel huren dat geen nog net terug ziet achter de oren. Ik doe het wel zo half en half. Wat een schande voor de familie. Hoe kreeg ze het ver? De boer heeft me eraan gelachen. Wat het in boer met een ragelaag? Mee komt er eens even zitten, zullen we ook eens wat wiezer maken. Ik zie Jet van Henry van Billensnijders in de Naad. En ik ben een sjouwer dokter. En ik vreem een uur. Ja, wie zou je feitelijk vandaag trouwen? Maar Richard is nog niet klaar. Ja, wat men zegt,
nog niet afgestudeerd, maar vertrouwen ben ik al lang klaar. Richard, gedragen wat, ja. Maar als ik zie met hoeveel dat G al hier zit, heb ik er toch wel een beetje de knoet in. Ik ook huur, maar me zit wegens de night after. Nou hebben Loesje en Han al een boerderij op het oog, maar dat is wat weinig grond bij. Als wethouder, kunt u misschien er wat aan doen? Ja, ik heb ze niet voor niks op die boerderij in de hei uitgestuurd. Op de eerste plaats, de armoedzeier die daarop zit, durft toch geen geld te vragen. En op de tweede plaats, er komen 10 hectare van de gemeente vrij. Die kregen ze. Dat heb ik met de burgemeester al lang rond. Ja nou, als het maar over hoe een eigen zoon gaat, het vorig jaar kwam er in de heien en boender 5. Die had ik geen gehad. Maar ik kreeg het met de burgemeester niet rond. Maar wie kreeg hem? Ja, kreeg Sefferboetsjang. Nou moet ik geen eerlijke muggen ziften. Die plak sloot precies aan het mien aan. Die kost niemand beter gebruiken dan ik. Maar wie bleef er onder me verscheten? Die dikke boer, ja, geen Henry. Maar het is door onschuld heb ik voor dat stuk grond veel meer betaald als het waard wordt. Ja, maar dat verdiende je al lang terug bij de gemeente. Maar hoe is het met de grond in de hei? Moet handig kopen of pachten? Dat kan allebei. Maar als ze hem kopen, nemen ze hem nooit meer af. Maar heeft hij dat geld? Nee, genoeg. Maar hij en de bank hebben het samen zat. En met O als schoonvader moeten ze gemakkelijk kunnen krijgen. Goeiedag. Ik zie Kuip, daarom zie ik wat ze droog. Maar ik zie vrijgezel. En de beste kameraad van Han. En daarom zie ik getuigen. Maar ja, nou die gaat trouwen. Ik denk maar dat ik op mij doet ga. Want ik zou niet weer toe gaan als de zondagen door moet komen. Kup wilde niet met mij aanleggen. Ik heb van 3 keer gehuurd wat dat inhoudt. Midden, daar heb ik nog gar niet over gepraktiseerd. Maar ja, en brullen is wel een goede gelegenheid. Zullen we dan maar samen brullen? Geer Kup, en leggen we dat samen aan? Dat weet ik nog niet. Maar van een brulf komt ook een brulf, of niet? Hè? En hoe is het met jullie twee door? Is de wind een beetje gelegen? Ja, we zullen er ons wel bij neer moeten leggen. Maar we hebben nog een geldprobleem. Ik zie door een dokter met de vrouw aankomen. Misschien kunnen die wat borgen. Goedemiddag samen. Ik ben dokter Theodor van het Nieborg. En dit is mijn lieve vrouw. Ik ben Elisabeth van het Nieuwborg. Maar al meer dan 30 jaar druivelachtig. Hoe is het, mama? Kan er ondertussen in alle rust getrouwd worden? Of zijn er nog problemen? Problemen? Krek, problemen. Eigenlijk mijn klein dokter. Maar nou dat wij hoe hier zijn, kun je er ons misschien gemakkelijk vanaf helpen. Hoezo? Moet ik die twee misschien nog op een gezondheid onderzoeken? Nee, dokter. Dat niet. Maar misschien dat je bij jezelf wat moet onderzoeken. Namelijk over financiële toestand. Ja, kijk. Loesje en Han hebben nou een boerderij. Maar daar zit wat weinig land bij. Daar wringt de schoon. Ik heb wel gezorgd dat ze van de gemeente kosten bijkopen. Maar hoe komen ze aan geld? Och, dat lijkt mij niet zo'n probleem. Met jou, Sef, als wethouder die voor de grond zorgt. En Henry
als hoge Piet van de Boerenleenbank kan dan toch zeker wel voor geld zorgen. Ja, maar dokter, zo groot ben ik niet dat ik zomaar geld loskrijg zonder borg. Maar ik weet wel dat jij als dokter dus gemakkelijk aan mij kunt hebben. Dat je gemakkelijk borg kunt staan. Ja, heer dokter, zou jij dat willen doen? Dat noem ik nou eens boerenslimheid. Mij in de familie Billesnijer in willen kopen. Maar alle meneer, als daarmee de zaak gered is, akkoord. En als Han en Lucie dan wat van die boerenslimheid geërfd hebben, loop ik geen enkel risico. Maar ik stel één voorwaarde. En als wij kunnen, zullen we die geren verden. Je hoort het wel dat er een wethouder is. Afschuiven, afschuiven en nog eens afschuiven. Even van de tekst. Maar ja, als jullie de strijdbijl begraven en eensgezind achter het paardje gaan staan, akkoord. Ja, heer dokter, dat beloven we plechtig. Dan vind ik dat we er daar zeker één op moeten drinken. Proost! Zotjes. Beminde broeders en zusters in de gekkigheid die vastenavond heet. Ik dank u voor de nogal boerse schreden waarmee gij hier was zijt geschodderd. Om de knatsgekke, maar o zo machtige momenten mee te maken waarop de huwelijkszegen zal vallen over het boerenbruidspaar Han, zoon van Sef van Boertjang van Broek en Willemien van Schobbersjaat. En Lucie, dochter van Hendrie van Billesnijers in de Naad en Drika van Denekuur.
Het zal u stilaan opvallen dat deze namen indrukwekkender klinken dan de toezeggingen die de land- en tuinbouwers en veeboeren momenteel uit Den Haag verkrijgen. Nu het paar 3 weken lang van de preekstoel is gevallen en geen beletselen zijn binnengekomen, vraag ik de beide vaders: zijn er nog beletselen welke roet in de buis kunnen veroorzaken? Ja, wetten, Ja, hij met doet, me. hij doet maar en hij wil maar ook maar zien voor mij, joh. En die met me, hoi. En de moeders? Wij zien gelukkig van hij. Doet in den Hegelsum. Laat ons dan aanvangen met sluiting van dit huwelijk voor de jen. Willen dan de getuigen Kuip en Mie nader treden? Getuigen, u weet dat er geen bruiloft in de Meertal komt als het niet strikt voor de flauwe jen is, als de familie nog niet uitgestecheld is, voor of na de carnaval, als het Rode Kruis niet met de hele huf op aanwezig is, en ten laatste, als het niet in vol ornaat aanwezig is, onze opperdreumel, burgemeester Van Zol. Dat aan deze voorwaarden is voldaan, daar durf ik 10 schenken boterhammen en een eerlijke kompasvlees onder te verwedden. Dus, ik vraag de getuigen, wring bij u het stro nog in de klompen, of gooit u om andere reden de kont tegen de krib? Laat dan uw antwoord in de Meertal galmen. Laat gaan en blijf niet doen. Bij ons toe zeggen ze al, niet zuiveren en niet beuken. Laat gewoon de wagen. Han, wilt gij Lucie hier tegenwoordig nemen tot uw ongeldige huisvrouw volgens het gebruik van de dreumel? Ja, wat het willen. Ik zie er knater van. Lucie, wilt gij Han tegenwoordig ook hier nemen tot uw ongeldige man volgens het gebruik van de dreumel? Ik maak hem wel ongeldig. Laat dat maar aan mij over. Geeft elkaar dan de rechterhand. Neemt de ringen en schuift ze elkander aan. Ik ben zeer verheugd u te kunnen melden dat deze zegening voor het eerst sedert jaren weer is gebeurd met gezuiverd molenbeekwater. En natuurlijk, geeft elkander een snoetje. Hiermede verklaar ik thans dit huwelijk voor totelos. Het mogen gezegd zijn dat dit wel eens een zeer modern huwelijk kan zijn. Daar het reeds morgen bij de eerste hanenkraai wordt ontbonden, als er tenminste nog een haan is. Want in deze bange tijden zal een ieder zich tevreden moeten stellen met een halve haan, weliswaar met patat. Dat zit zich maar bekijken. Broeders en zusters in de vastenavondgekte, u vlast vandaag natuurlijk op een korte preek en daaraan wil ik gaarne voldoen, omdat er toch al zoveel gewabbeld wordt.
numerus stultorum infinitius est. Het getal der gekken is oneindig. Woorden uit de eerste carnavalslager van de Romeinen en de Vatibieren, Vurium et Dorium, op tekst van Henricus Hesius. Beminde broeders en zusters, gij die de storm des levens moedig hebt doorstaan, als ook de herfststormen van deze winter en vooral ook de carnavalstorm die de afgelopen dagen over ons is geraasd, vreest niet. Want ook deze stormachtige dag zult gij overleven zonder zorgen voor de dag van morgen. En als vannacht de Horster pizzalokalen worden leeggedwijld en het zoveelste carnavalshuwelijk in de boerenbruiloftshistorie van Horst op zeer moderne wijze, dus na 1 nacht, wordt ontbonden, dan geef ik u permissie om met kiel en mijn zesserse box aan in bed te vallen en uit te roepen: ze kunnen me nog niet meer vertellen, maar dit nemen ze ons niet meer af. We zullen al onze toverkunsten moeten tonen om uit de misère te geraken. Minder zeikvaren, minder produceren. Minder leveren, maar meer omzetten. De hondenbezitters zeggen dat hondenpoep niet gevaarlijk is, al kun je er lelijk overvallen. Dus daarmee gaan we het land op. En voor de varkens is door de biologische school een nieuwe pamper ontwikkeld, zodat we van dat gezeik af zijn. En wat zien we gebeuren aan de Ivoorkust? Gelegen achter de Goudkust, rond de Elsenhorst. Iedereen die de bank laat meedenken, probeert een plekje te bemachtigen in een van de hertogelijke lanen om een landhuis aan te leggen. Een bekend Horster drankenhandel, Goedwijs, ziet het gat in de markt al en gaat een hele straat aanleggen, de Hertog Janlaan. Maar de grote hypotheekdrukte zal de druk op de bierkraan doen afnemen, zodat de duurdere Hertog Jan niet zal vloeien en de gegadigden toch zullen afzakken naar de Jordaan voor het vatten van een Brandje of een loodvrij Bavaria. De rondweg Horst is nog niet rond. En ik zeg u, als het aan de burgers ligt, komt hij nergens. Het beste zou dus zijn, zoals de naam al zegt, rondom Horst. De A73 tegenover Theo Tank is een 2-verdiepingen hotel gebouwd. En ik zeg u, om al de directies die hier worden ondergebracht aan het werk te houden, moet het stukje weg 2 keer zo lang en 3 keer zo breed worden. Het gedeelte Horst-Venray zal dan ook 4-baans worden. Dan het samengaan van PvdA en VVD. Een echte carnavalstunt. Ik zie ze al in mekaars fractievergaderingen. En ik zeg u, Jos Wijs zal fluisteren: sst, er zitten doeven op het dak. Onze pogingen om Horst te promoten gaan weer terug in de tijd. Want ik zeg u, de familie van de Munkhoff is na lange tijd weer terug op de oude lint. Horstenaren gaan in Polen weer tussen de peerbomen werken.
Smit en Eindje gaat weer met de bus naar Venray varen. Al is het dan maar de peeltax. De Rowenhezen is populairder dan ooit. En gij zult zien, na de magere jaren zal alles bij het oude zijn gebleven. Men zal vragen, hoe gaat het met de boer? En ik zeg u, hij zal antwoorden, slecht. Ik kan niet klagen. Broeders en zusters in de land- en tuinbouw, stap in uw vaste ovenstrein en kom en bid je dreumelechtig in de meertal. Alwaar volgens goed gebruik de geestelijken in de toog en de boeren aan de toog zullen staan. Ik wens u een koddige bruiloft en mocht u de EHBO'ers van het Rode Kruis vanavond nog nodig hebben, dan is het niet om blaren te prikken, maar om u af te helpen van het hikken. Ten slotte roep ik uit, zo hard dat ze het in Den Haag kunnen horen, laat in godsnaam de boeren maar dorsen. En tot u roep ik het uit, zeg nooit tegen de carnaval, ik ga niet meer. Amen. Drummels en drummelinnetjes, onderhand is de kerk goed vol geworden. En we hebben nou als jonge broedspaar, we kunnen nou eigenlijk gewoon feesten, maar voordat we zoiets zien er dan toch nog een paar dingen. En ik zou hier onze opperdrummel, burgemeester Persol, naar boven hebben. Omdat ons boerenbroedspaar, onze opperdrummel, in uw blijdschap. Ja mevrouw, kom maar mee, kom maar mee. Kom maar mee. Man en vrouw zien hier en als ik dus de burgemeester roet nu, dan telt de vrouw er ook bij, hoe de rechter zegt. En het broedspaar zijn Gerardo burgemeester en cadeautje overhandigen. De huwelijksfoto. Beste dreumels en dreumelinnetjes. De bank en de gemeente en de boer die hebben geld zaad. En dat zal altijd wel zo blijven. Ik ben gisteren nog bij de bruid geweest aan huis om te kijken of alles goed ging. En ik heb de bruidegom en de bruid aanschouwd en ze hadden maar oor en oog voor elkaar. Ze zagen nauwelijks het bezoek, het was zeer hoog bezoek. Alle oud-prinsen waren even naar de Hegelsom gekomen om de bruid moed in te spreken. Maar ze keek naar haar toekomstige man en die keek terug en ze verdronken zich in elkaar.
En ik heb precies toen ze elkaar in de onecht trouw beloofden, rondgekeken. Ik heb mijn ogen afgewend van Lucie, hoe moeilijk dat ook is. En ik heb rondgekeken en al die vertederde blikken gezien die hun allen goeds toedachten en toewensten. En dat doe ik ook namens alle dreumels en dreumelinnekes hier van harte. Maar hoe mooi Han de bruid ook is, zorg dat ze altijd mooi kan blijven. Ik geef haar een spiegel, een zeer kostbare spiegel zoals u allen kunt zien. Een spiegel op de dag van carnaval, de spiegel van Tijluilenspiegel, de spiegel van het sprookje die zegt: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de schoonste in het Dreumelland? Antwoord is, wie is de schoonste in het Dreumelland? Wat is dat nou voor een antwoord? Ik hoor alleen maar de regels om. Wie is de mooiste in Dreumeland? Spiegel je aan elkaar. Hou elkaar de spiegel voor. En zorg dat je zo mooi blijft als deze dag. Dit is mijn eerste cadeautje, want u zult zeggen, de gemeente heeft weer geldzaad gehad. Dit is mijn eerste cadeautje, Lucie, is voor jou. Maar u hebt vanmorgen in de krant gezien dat Horst het centrum van de agribusiness is. Dat er in de hele wereld eigenlijk geen centrum zo groot is als Horst. Geweldig, zo'n dagblad van Noord-Limburg 's morgens. Mijn dag was weer goed. En ik weet dat Han een slagerszoon is die in de ziekenzorg gegaan is. Heel goed, heel goed. Een lieve student en een ziekenverzorger, wat kan er mooier zijn? Alhoewel, Lucie, je kent dat verhaal van die mensen die het gelukkig zouden worden. Die was getrouwd met een telefoniste, maar die zei steeds, ik verbind u door, daar heb je niks aan in een huwelijk. En een ziekenverzorger die zegt, rustig blijven, rustig blijven. Heb je ook wel eens over nadenken in ieder geval. Maar een psychologiestudent die zegt, ik zal je het leren tot je het kent. Dat is geweldig. Maar om de agribusiness nog wat verder te brengen, heb ik, toen ik vanmorgen dat in de krant las, nog een nieuw product aan onze uitgebreide reeks agribusiness producten toegevoegd. Als u naar de achterkant van deze pot kijkt, denkt u, boerenjongens. Dat is ook zo. Als je naar de voorkant van deze pot kijkt, dan staat erop Dreumelse borenkels. En dat is een product waar wij de wereld mee zullen veroveren, Lucie en Han. Ik geef jullie dat licentievrij. Er staat op hoofdbottelier 1994, Prins Bert de Eerste. De inhoud is een halve liter, maar als je hard werkt en veel inneemt, dan wordt je pot steeds groter. Hè? En er staat ook op dat die 86% alcoholvrij is. Die andere 14% moet je mee oppassen. En de vergunninghouder, dat is bij de gemeente zo, is Opperdreumel van Sol. En wij moeten diversificatie hebben in Horst en daarom staat erop Lucie's liefde op brandewijn. Dat is houdbaar, dat blijft goed en het is business. Blijf verliefd op elkaar en ik zeg je eerlijk toe, als je ooit echt de boot instapt, dan zal de ambtenaar van de burgerlijke stand, tenminste als ik 16 december herbenoemd word hier in Horst, even een beetje oppassen hè, met die wethouders, heb je precies nog gehoord hè. Als ik herbenoemd word hier in Horst en jullie trouwen echt, dan zal de ambtenaar van de burgerlijke stand de burgemeester zijn. Blijf gelukkig, veel plezier, van harte proficiat.
Dreumelinnekes en Dreumel, Dreumels, wij mogen ons een opperdreumel en zijn echtgenoten wel bedanken dat ze hier naar boven zijn willen komen. Ja, en je weet het, misschien pesten en een burgemeester, nee, ik weet het niet, maar je zou toch zo aan de buurtkampioenschappen van Limburg mee kunnen doen, hoor of niet? En nu hebben we nog een verrassing. En die verrassing zal ook aangekondigd worden door onze heerzoon of heerbroer, net hoe we het nemen wilt. Willem. Dames en heren, normaal is het zo dat als de geestelijke uitgesproken zien en de ambtenaren zien aan het woord geweest, moeten wij onze mond houden. Maar gelukkig mag ik hier nou uit mezelf een uitzondering op maken. En je weet misschien allemaal dat Lucie, Han, en ik moet ook wel zeggen ondergetekende, al jarenlang lid zijn van ons jongerenkoer, het die vereniging gemend om toch misschien wel iets in te studeren. En dat willen ze nou Geer even komen brengen. Ik zou zeggen, jongerenkoer, kom naar boven. Want je huurt bij elkaar als een heel gezellig paar. Je huurt ook bij ons koer, als we weer naar stoer. Daarom zingen we geen op deze dag. Heel veel geluk en plezier met de familie hier. Een geweldig fijn feest voor het ons van het nieuws. Voor ons Lucie en Han, die kunnen wat van. Veel geluk in de toekomst vanaf. Heel veel geluk en plezier met de familie hier. Een geweldig fijn feest voor het broers van het nieuws. Voor ons Lucie en Han, die kunnen er wat van. Veel geluk in de toekomst, Allah. Veel geluk in de toekomst, Allah. Van een trouwe dochter aan een uitzet. Dus bij deze wil ik Lucie dit als eerste aanbieden, dat hij mijn toon kan halen. En als je dat ooit nog een keer echt gaat trouwen, dan heb je wel de hele vrouw gehad. Zoetjes aan de buurt me al. Ja, daar is het nog nee, maar misschien net het nee al gehuurd. Bij ons op het veld wordt het gisteren verteld. Onze troon met Marie uit de buurt. Die hebben wat samen de kastelzak aan me. Ons vader trok flink aan zijn bier. Hier is het huur van het veld, dan de kerk en het geld. Oh, liefde is lang nog niet riep. Ach man, hoe kom ik er af? En werd de waardman zag. Als de koeien loeien en de boeren weer eens goed.